Dat geld wordt vooral gebruikt voor het ophegen van bregen en uitbaggeren van veerten, zoals de Wuddemeveert. Hierdoor kunnen Lietse boten aanst rapper de stad in komen. We pakken nu die Lietseboten aan, de sloepen, en daar hebben we een mooie route van maken. We pakken ook de bregen, in de bregen tien aan, zodat in één blauwe golf terugvaren kist op een mooie manier naar de Prinsentuin. Bij die blauwe golf gaan alle bregen in de stad achter elkaar iepen voor de riegenwachtende bootjes. Dit budget lijkt wel net dat het gewone verkeer de hele dag stiert te wachten. Op het moment dat de brug dicht is, betekent dus ook dat die langere tijd dicht blijft. Dat mensen via digitale informatie worden geïnformeerd. Nou ja, die digitale informatie is niet alleen te lezen voor de mensen die op de boot zitten natuurlijk, maar ook voor de mensen die zich op de fiets door de stad begeven. En dat betekent dat we dus eigenlijk überhaupt het vervoer in deze stad kunnen verbeteren, ook door het aanbrengen van een blauwe golf. Het is aanst de bedoeling dat de bootjemeesken more machtig de stad ingaan en yield uit jouwen bij de Ljouwerter ondernemers. We willen nadrukkelijk een stevig toeristisch fundament onder Leeuwarden leggen. En dat kunnen we natuurlijk in ieder geval doen door zoveel mogelijk goede voorzieningen voor watersporters aan te bieden. En één daarvan is de ontwikkeling van de zaken die we vandaag hebben getekend. Het werk onder bregen en veerten is takkenmier klaar.